Zullen wij eens gaan bekijken wat jullie soms stom vinden thuis? Ja. Dit is de heerlijke Carlijn Welte in 2026 en hier juicht Welte 2 decennia eerder bij het winnen van de Champions Trophy. De Hockey International is ondertussen een gepromoveerd jeugdpsychiater en pleit voor een nieuwe, brede aanpak van de GGZ voor jongeren. De belangrijkste verandering is dat we af moeten te denken dat kinderen en jongeren kunnen worden gefixt. Alleen, dat zij, als je maar lang genoeg met hun werkt, dat de verandering in hun komt of door hun komt. Ik denk dat we toe moeten naar een wereld waarbij we kinderen en jongeren, maar eigenlijk iedereen weer gaan zien in de hele context. En de belangrijkste context die we hebben is die familie waar we in opgroeien. Welte haalde veel van haar inzichten uit haar topsportcarrière in het hockey. Ja, je gunt het iedereen, maar jezelf natuurlijk het meest. Maar de sfeer is gewoon echt goed. Door de ziekte van Pfeiffer misten ze de Olympische Spelen van Beijing. Maar juist door die teleurstelling bouwde Welte ook weerstand. Ik denk dat misschien juist daar waar je verliest, daar leer je natuurlijk het meest. Dus mijn sportcarrière was ook niet ideaal. Hè? Ik heb uiteindelijk geen Olympische Spelen gespeeld. En dat is natuurlijk best wel zwaar en naar. Komende week start Welte met een landelijke campagne om aandacht te vragen voor de psychische pijn die soms onbewust door vader en moeder worden doorgegeven aan hun kinderen. En dan zou het zo mooi zijn als we dat gesprek eens met elkaar gaan voeren aan tafel met onze vrienden en onze familie van hey, welke shit geven we nou eigenlijk door? Wat is van mij? Waar moet ik wat mee? En welke is van de ander? Of wat hoef ik niet meer te dragen wat van boven mij kwam? Want we zijn ook allemaal kind geweest. En veel van ons worden ouders. En het zou mooi zijn als we onze pijnen niet meer gaan doorgeven. De campagne van Welte start op 1 april.